mooie poëzie en dans. En ik ga het woord geven aan Chris Lagerwaard. Maarten van den Hoog. Al vanaf jonge leeftijd is hij geïnteresseerd in muziek en begon toen al met het creëren van een eigen sound. Geïnspireerd door zijn grote liefde, elektronische muziek. Al snel begon hij met het schrijven van bijpassende teksten en kon op deze manier zijn gevoelens uiten op de manier die hij wilde. In het verleden is Maarten een aantal jaren dancejournalist geweest voor magazines en schreef hier party reports. Hield een blog bij en interviewde DJ's. Daarnaast is Maarten een van de organisatoren van SOP, het Sittard Open Podium, en vrijwilliger bij Poppodium Volt in Sittard. Maarten is een creatief schrijver over alles wat hem opvalt in het dagelijks leven en de daarbij horende gedachten en emoties, die heel persoonlijk kunnen zijn. Iedere gedachte, ieder gevoel beschrijft hij zo gedetailleerd mogelijk, zodat het gecreëerde beeld zo helder mogelijk is. Geregeld trad, moet ik eigenlijk zeggen, Maarten op diverse podia, waar hij een graag geziene gast was en het publiek trakteerde op zijn unieke act, waar hij elektronische muziek combineert met de door hem geschreven tekst. Het eerste gedicht van Maarten dat ik ga voordragen heet Dankbaarheid. Ik zeg bedankt voor de kleine dingen die er al zijn, die je niet hoeft te zoeken of te vinden. Vooraan beginnen, de verhouding van plussen en minnen. Streep ze tegen elkaar weg en zet de realiteit in het midden. Kijk om je heen naar de dingen die je hebt bereikt, waar je voor hebt geknokt, ook al deed je het niet alleen. Je gezondheid, de lach van je kind, de goede band met je buren. Het zijn de kleine dingen die ons verbindt. Zijn het je goede vrienden of is het je werk? De waardering voor de persoon die naast je staat, want samen sta je sterk. De voorjaarszon in de tuin, de geur van het natte gras, 's avonds met vrienden barbecue en of een biertje op het terras. Sta er eens bij stil, een kaartje, een lief bericht, het cadeau dat je al zo lang wilt. Dus wees eens dankbaar voor de dingen die je niet moet, maar kunt of mag. Iedere dag een nieuw begin, want iedere morgen begint jouw dag. Dankbaarheid is niet raar, dankbaarheid is lief. Het laat je de wereld zien zoals die er in het echt uitziet. De realiteitsbril die ons allemaal past, maar we gebruiken hem te weinig. Halen we eens een keer uit de kast of stoffen we eens af? Bedankt. On top. Op de top van de wereld is de plek waar ik me nu bevind. Observeer ik gefascineerd en geloof in iets waar muziek in zit. Vanaf eenzame hoogte kijk ik neer op iets waar ik als kind van droomde. De koers is bepaald en het is waar, omdat het geschreven staat. Wie zijn eigen weg gaat, kan door niemand worden ingehaald. Het gaat om het ene moment, een gevoel, ongekend, dat je buiten jezelf treedt en in de spotlight stapt en even geen schaduw van jezelf hebt. Niemand die dat echt snapt. Valt ook niet uit te leggen. Alleen voor te gaan. Het is een gave. Geniet en drink met Maarten. Maar het is gelukt. Met creativiteit als toverwoord zet ik mezelf op een voetstuk. Een gevoel van trots en kracht. Van hogere machten geef ik richting aan de stromen van mijn gedachten. Van korte dagen en lange nachten. Als een nachtwacht. En van Gogh zag dat het goed was. Hij lachte.